Welkom bij challenge 4. We gaan een crunch maken, een schuine crunch. Je gaat met de handen in je nek en je gaat met je elleboog naar je andere knie. Dan tik je hem aan, dan ga je weer recht zitten en dan doe je naar de andere knie. Als je denkt, dit is echt veel te makkelijk, dan kun je je voet een klein stukje optillen als je naar die knie gaat. Dus een oefening voor je schuine buikspieren, dus daar mag je hem voelen. Probeer hem 10 keer achter elkaar te doen. Succes!